Ik ging met 10 kilometer weg. En nu ik 35 kilometer heb ik alweer. 36. 37. Hey Vincent, waarom zei de Nissan Garage dat je hem niet mocht slepen? Het is een automaat. En een automaat kun je niet in de vrij zetten. En daarom, omdat je hem niet in de vrij kunt zetten, mag hij niet getrokken worden. En dit is elektrisch en dan gaat er nog veel meer mis. Maar het is een noodgeval, we kunnen niet anders. Je wil naar huis? Ik heb een verjaardag van mijn kind. Mijn kind is gewoon 3 jaar vandaag. En ik moet gewoon de taart gaan eten. Afleven. Lang zal verleven, lang zal verleven. Ik heb hier, sleep de auto nooit aan het trekoog. Dat is... Nee, dus dan je mag, maar je hebt een trekoog, maar dan mag je hem niet, daar mag je hem niet aan slepen. Maar behalve in noodgevallen staat erbij. En dit is een noodgeval. Dit is een noodgeval. Ronald, we gaan hem met jouw auto aanslepen. Kan jij... Ik weet niet of die het aan kan. Kan je iets over de specs vertellen? Zullen we er even naartoe lopen alvast? Het is een heel klein wagentje, dus ik ben een beetje bang dat het misgaat. Een Smart? Ja, zoiets in die grootte. Het is een Toyota Tundra, niet zo'n bekende wagen, maar het is deze. Oh ja. Daar gaan we even mee trekken. Een typische fuck the world auto. Het is een beetje een fuck the world auto. Maar hij rijdt op gas, dus zo fuck the world is dat niet. Maar hij heeft 400 pk. Dus ik denk dat ik heb geen elektriciteit meer om de alarmlampen aan te zetten. Dus ik hoop dat hij nu gaat opladen hiermee. Dit is wel spannend. Wat zeg je? Hij laadt op. Dus echt, als ik gewoon erachter hang en ik ga in de remmen zitten, dan laat de accu op. Het is inderdaad, het werkt. Je kunt dat ding op, je kunt hem opladen met de accu. Hij gaat echt zwaar gewoon, als ik een beetje op de gang trap, gaat hij zwaar. Maar moet je zorgen dat je niet te hard trapt. Nee, dat doe ik. Maar dat is echt, je hoeft helemaal niet veel te doen om 5 streepjes te gaan laden. Nee. Maar ik ging met 10 kilometer weg en nu ik 35 kilometer heb ik alweer, 36, 37. Want hij remt echt gewoon. Je ziet dat hij gewoon stevig nu elektriciteit aan het opredden is. En ik ben over 10 minuten heb ik gewoon weer 50 kilometer of 100 kilometer erop. Dit is gewoon een snellader. Dus als je dus eventjes als elektriciteitsauto iets nodig hebt, ga gewoon even erachter hangen. Rem een beetje. En je bent zo weer vol. Dat is echt geweldig. Wauw. 73 kilometer in 10 minuten erbij, man. Jezus, man. Gewoon geweldig. Hartstikke bedankt. Ja, de snellader. Ik dacht, dit is de ultimate snellader. Want ik was binnen de kortste keer had ik 76 kilometer op de teller. Dus ik was helemaal in... Maar de computer is toch wel aardig in de war. Want nu heb ik 5 kilometer gereden en nu maar 52 kilometer. Dus het zijn geen echte kilometers die geladen worden als je achter zo'n ding haalt. Dus het is mijn enthousiasme was weer te vroeg. De computer werd wel gefopt, maar de werkelijkheid niet. Nu mag je de kaars uitblazen. Wow, 2 gelijk. Hey!